Emma Mais, geboren op 15 februari 1933 te Paramaribo, overleden op 23 juli 2003 te Amsterdam. Befaamde zangeres van Aisa-liederen. Emma Wilfriede Mais bezocht de Sarong-school, waar ze muzieklessen kreeg. In het Sarong-koor, in 1946 opgericht door Renius Goedhart, ontwikkelde zij zich tot een voorzanger. Als volwassene vormde Mais met 8 leden van het Sarong-koor en 2 drummers de zanggroep Maisa, die liederen uit de Winti-godsdienst bracht. De groepsnaam verwijst naar de Aisa Winti, de opperwinti van de grond, die ook wel bezongen wordt als Maisa. Met haar heel hoge stem, opmerkelijke stemkleur en duidelijke articulatie gaf Mais aan de groep een kenmerkend geluid. Bij ouderen verzamelde de groep een groot repertoire culturele liederen. Op voorspraak van de politicus Eddie Bruma, voor wie de Creoolse cultuur een draagvlak vormde voor zijn nationalistische idealen, gaf Maisa in 1965 een optreden op de STVS. In 1969 maakte Maisa furoren met een gestileerd wintispel, opgevoerd in het Cultureel Centrum Suriname. In 1974 verscheen een eerste LP, Maisa, die werd aangeboden aan minister R. Venetiaan van Onderwijs en Volksontwikkeling. Mais beschouwde Winti puur als godsdienst. Met haar zangkunst maakte ze Winti-liederen bekend bij het grote publiek.